Ja, guten Morgen. Schön, dass wir uns so versammelt sind. Wir werden vandaag wieder maken met dem Thema Umgang met Versuchungen. En vandaag willen we omgaan aan verzetjungen komen. Aan uitvalleren komen. We hadden feitmal die wieder verzetjungen, aanvastingen, vervierungen. Dus dat verleidingen. Dat is alles taub met dat. En ik mocht dat vandaag een beispiel van Biliam, een profeet Gottes, een profeet die God kent. En we die met Israël omgingen. En we dat daar een uitvallering weer voor het falsch Israël. Dat ook voor den profeet. En wij moesten zijn wat dat gaat en wat wel uit. En dat is een zeer spannende geschichte van Biliam. En dat falsch Israël, maar ook wel God om het omgeet. En ik mocht een paar gedanken verder van te Biliam zeggen. Biliam weer een Midianiter. En de Midianiter stamde van Abraham ook af. Dus Abraham was Sarah gestorven deed, Abraham zijn vrouw, dan bevriedde hij zich frisch. En hij had een vrouw Ketura. En daar had hij, ik weet niet ganz genau niet meer, dat lijkt weer 5 zins. En dat weer alles nog her de Midianiter. Van de Midian komen de Midianiter, die zijn eigenlijk toch verdeeld aan meerdere steden. Dus van wie Mozes, het je eentje eigenlijk nog de Midianiter, als hij van Egypten uitkleefd, als hij in Egypte uitgeslagen had. En dan hebben we lang allemaal de vraag, wie je dat? Dat we zeer dicht bij Bosch Sinai, wo Mozes was. En nu komen die door naar Israël, wo eigenlijk Jericho is, dat is weit af van Bosch Sinai. En daar zijn allemaal nog Midianiter, allemaal aan het waschen. En dan is dat nog richting waar we vandaag Syrië nemen, nog Hesha en ganz boven naar Turkije. Dat je jeen tot hier de Midianiter en vandaar leidt de Chinese, wat we nog her zijn waren, wat deze profeet holen. Dat waren voor deze Chinese eigenlijk 800 kilometer de profeet bezitten. Hij scheiden mensen doorheen, waar we nog her zijn. Maar dat is een beetje verständnis van wat je aan de reis ziet van Jordan. Lijn gaan allemaal waar Midianiter en Moabiter en Amoriter te vinden waren. En die waren afstamming van Abraham. Die kenden eigenlijk God. En vandaar is dat ook een beetje verständelijk, ja, dat deze profeet God kent. En voor mij, dat mocht ik ook voorop zetten. Ik kom op dat thema meerdere weken terug. En heb me gedanken gemaakt voor mij dat is Biliam een Satanist, een heiz, een broer. En die wordt aber ganz klar gezegd dat dat einer weer die God kent. En dat weer een profeet die God eigenlijk, die wist dat God gaf en die ook wieder gaf wat God zegt. En niet dat hij direct met Satan, met het bijzen schaffen deed. Hij wordt hier bloos aan een situatie ingevierd, waar het ganz erop aankomt wat hij met zijn geloven doen wil. En hij mocht verder meerdere beelden wijzen, bevor we die geschichte verstaan, aangaan. En zijn dat we een klein beetje matcherieën van wil God dat falsch viert en dan würde te deze situatie komen. Er was eenmaal besten blijven wie alle, Israël wordt uit Egypten uitgehaald. God zegt, ik wil je eruit halen, ik wil je uit dat land eruit brengen. En dan gaat dat los. Dat is van dem kleinen punt daar, waar we de wereld nemen, den ganzen globus. Het is toch ganz een kleiner punt van Egypten, wo dat dan los gaat. En daar viert God dat falsch uit. Mozes is de aanleider en hij viert dat is God wel, dat is van God beroepen. En hij verzegt in te leiden, dat falsch heeft je dan veel schwierigheden. Wie in Bosch Sinai is dan dat de geboten, de aanwijzingen, dat zijn in een lange tijd. En daar zegt God wat hij verheft. En dan bereidt hij dat falsch ver te wandelen. Richting dat land, wat hij zegt, dat was dat hij al lang heeft, iedereen wil het nu aannemen. En iedereen wil daar wonen. Dit is nu een beeld van wat man moet een nieuwe moed heeft van Bosch Sinai, waar God erop komt. En waar de reden dat Mozes de geboten wieder heeft en veel arbeid heeft met dat om dat klaar te maken. Dan gaat het los. En mocht een klein beetje de kwarte wijze voor de jene. Dat blijft man als maar de waarspat om Sinai. En vandaar gaat het dan weer naar boven. Richting Kanaan. Ganz boven zie je Kanaan. Ik weet niet of het te lezen is. Het is zeer licht. Het is goed, maar daar gaat het dan naar boven. Dat is de waarste en de van Sinai dan nog moet gaan. Er zijn al eenmaal mest door. En dan heeft het daar veel trouble. En moeten die nog maar ganz strijden om de eigen meer en dan waar dan op. Dat de ganze 40 jaar zijn
sehr viel von dessen Teil, wat je nu zijn aan de kort, wo die Israeliten blijven. En dan de ganze straat is sehr spannend. Met veel frustratie, veel mensen sterven daar, veel morren, protesteren, grenzen. En God roept allemaal wat aan. Daar is Jericho, daar komen we eindelijk aan waar Jozua dan den Ewa viert. En waar Mozes dan al duid is, en wat dat is dat ziel. Daar willen de Ewa even Riva en dat land aannemen aan de andere zijde. En daar zullen ze gaan. Dan komt de andere beispiel wat we weten is van deze eind, wanneer we dit beeld verder zetten, dat is door bij dem Chinese ongeveer, want daar scheidt Mozes kundschaft uit, dus dat hij dat land in een zeetje zullen. En dan zei we dat hij nog helemaal ganz wasstraatje moet. Er zijn al mensen daar, Mozes scheidt 12 mensen voorop, en die zullen dat land Kanaan in een zeetje, die komen dan terug en Teenstijd zei je dat jet plus niet. En Caleb en Joshua zei dat jet, God heeft ons dat gegeven, God wordt ons helpen. Maar dan rebelliert dat falsch en God zegt, terug aan. Terug aan, we worden nog langer blijven. En als dat valt dat mooi, dat is ook een kaart in schrift, als de steen dat zij aangehoorzaam werden, zei wie worden. En dan moet het dood niet. God is niet met je, wenn je zegt, die willen niet. En die traat je luis, dat eerste valt door, willen dat beziegen en dat slecht in trein. Je is na meerdere maanden nog gestorven. En we zijn dan aan zijn jet plus niet ohne God. Dat is de eerste verzoek waar ze eigenlijk in je zicht leven. Dan, wanneer we je zondig staan, God alles dan willen. En God zegt, nee, het is eerst, je zult op dit systeem. En je ziet je, terugkomen, informeren waar je dat worden en dan ver was. Dit is de straat waar de kundschaft daarheen, wat man leeft, dat had hij in je zacht. Dit is de ganze straat dicht om meer. En dit is de ganze equipe waar die op de stad waar die dan de eerste rebellion, de grote rebellion hebben. Waar zelfs het valt zegt, een groep, op die wat hij mij zegt, de raad de Korachs, dat de groep Korachs, de familie, die rebelleren in Mozes en zeggen, wer ist hier nicht Christ oder wer ist hier nicht mit dem Geist Gottes? Wir sind Allah. Wir sind Gottes falsch und was läuft hier? Und Mose ist dann sehr abgebracht, wenn er weiß, was da passiert. Und ich möchte hier einen Gedanken angeben, der mir immer was schämt, wann sind, dass das passiert. Mir mein Haft Mose damals ab dem Busch da 40 Tage, einmal und nachher nochmal 40 Tage. Da hat der Match geschrieben, wo ein Mensch leben soll für Gott. Wer Gott ist, was er verhaft und was Rebellion bedient. Wat ongehoorzaam bedient, wat dat woord Gottes niet je harsje bedient, dat in één was kunnen. En wenn de Geschichte vertelt dat als deze, de ganze familie, de ganze Sippe Korach, naar aankomt, dat voor Aaron ook en alles en protesteert en zegt, wie willen ook, wat zijn die, wie zijn ook deine. Ze zijn eindelijk van de Leviten, ze helpen door aan de stift zitten, maar het is anders genoeg. Ja. En mij valt dus op dat Mozes niet protesteert. Die en Aaron vallen bloos voets op het neus. Als wanneer weet je, dat is te weten, nu wat God aangeriepen. Bewust mij zei maar dat hij best lang discussiëren. Die vallen bloos op je neus en zeggen, waarom doe je dit, waarom doe je dit? God heeft erbarmen. Wat dat passiert dan, dat God de valje Tjanje bestemte Geschichte ieder opmaakt. Verder zegt Mozes, da zegt God, dan zei de ganze verzameling zullen alle te zien gaan. En het wordt mij vandaag bewezen. En Mozes weet dat al, dat wat de ieder opgaan, wenn Mozes zegt, dan dem falsch. Wenn Gott nicht wat op een ganz besondere Ort jemand an Eden aannemen, dan zie ik niet een profeet of een aanführer. Heeft God mij niet beroepen. En zo dat gaat het dan. Dan worden er 250 mensen begroofd, de Ede op, die vallen dan aan. Dan komt voor een andere dag, protesteert de verzameling frisch. En dan is Jihans van Egypten voetgebracht. En wie willen bloos niet hier aankomen. En reden de krijgt dit van eten en we hadden daar nog een beetje beter het eten al zijn. En dan vallen Aaron Mozes waar voets op het neus en zei, waarom doe je dit? En die zegt, hier heb God aan. En daar waren 14.700, zegt de Bijbel, worden dat uitgemaakt. Wenn God een ploeg scheidt en hij die bestraft, en daar zijn wat duizenden wat was kunnen. Want dat met onze kolonie verdelen, hier zegt man zijn 8.000. Ja, het wordt meest nogmaals zoveel zijn als wij zijn, want alle uitgelast worden. Dat is een bijspel van hoe God reageert. God handelt op zin en dat is aanleidelijk wat hij met Israël aangeeft. Maar wat hij dan leren wel is,
falsch mij nou, ik wil je am leven aanbrengen. Ik wil je tot leven brengen. Het andere is dan, dorp han, die nou dat, als God een bewijs maken, wer hier priester is, of wem uitberoepen had. En dan moet hij van jeder stam een oost holen, en dan een bundeslader aanleggen, dat op beziet. En Marit Marens wil uitwijzen, wem uitberoepen had als leviet en als priester. En daar is dan Aaron zijn stak, wat Aaron je heet, die heeft dan uitgelaten en heeft sogar bloemen, ja, in één nacht. En dan wist hij dat voor allem, en wat wist God, dat is, ik had hem beroepen, dat is mijn zaak. En niet de vieren, dat zijn niet mensen, dat is niet Aaron. Ik had hem bloos eingezet, hem vieren, die tuinen, voor mij. Die ganze zaak, dan komt dan Miriam, zijn zuster, gestorven. Dat is ook aan de eind, wo die in de wüste 10 zijn. Daar stierf Miriam. En mir fällt dat op dat daar van de verste mensen aanvangen te sterven. En wo dan nog dat ganze komt van Biliam. Maar dat zijn tussen zaken wat daar erwähnt worden. Mose, hij harscht ook niet. Hij zal om dem Stein aanreden. Wat er wordt uitkomen, het komt ook van protesteren van een verzameling. En hij deed dan met hem stak aanslaan. En dan zegt God, waarom deed je mij niet harschen? Du was niet in het land aankomen. En meest daarop een beetje wieder moeten ze tragen, stoft ook Aaron op een bosch hoor. En daar heeft Mose met hem nappa. En draait de kleider van priesterkleider aan zijn zeens. Dat is de overgave van dat Aaron uitsticht en zijn zeens wieder maken. En Israël kämpft dan het eerste Mal jene Kanaaniter. Nu kämpft nog her nach Maya. Dan is nogmaals dat falsch geen Mose oder geen Garten Mose. En hoe ze zei, we hebben geen vernünftig brood. En we zijn zat van al dat weinig eten. En dan scheidt God die jefte slangen. Mose moet een bronzen slangen buien. En die oprechten. En wij bidden wat en de slang scheidt wat je raadt. Dat is een symbool van raden wat God jeft. En dan komt er een chresh, de eerste chresh, wo die al richting boven gaan in Jericho. Wo ze in 2 veldjes kämpfen, wat eigenlijk het eerste Mal is, wo ze werkelijk land aannemen. Dat is de Chinese van Sihon en de Chinese van Og. Dit is alles passiert ver, dat ganze met de strijd passiert, wo de Moabiter angst kregen van Israël. De Heere dit, alles wat er passiert. En nu komen de dicht dan nog aan, dan krijg je de angst, en dan komt de Chinese van Moab, hij wordt Balak holen. Hij wordt, Balak is de Moabiter, hij wordt Biliam holen. Hij wordt naar dem gaan en zei, dat die reid maken zoals Israël vervluchten. En den deel mocht hij nu met hun type uitleiden en zijn je wat weer uit leren kennen. Dat zijn, dus de beschrijvingen zijn dat 800 kilometer hoe de profeet holen scheidt. En de eerste bijeening met hem is dat hij niet kunnen wordt. Hij heeft dus Chinese, heeft zeer veel geld dem versproken want die dat test. En hier is een beeld wat iemand mal gemalt heeft dat Biliam is een profeet en hij wil God je harsje op en dan zet hij dit geld al aan. Dan zegt hij zo, ¿qué hacemos? Wel allemaal zijn. Vielleicht schrijven we ergens wat aan dat dat geld niet verloren heeft. En daar vangt dem zijn verzoeking aan. En dan moet hij ständig entscheiden wat hij doen wil. En dan heeft hij een richting opvaar brengen. En daar vinden we dat dan in 4 Mose 22, wo dan de reactie ontvangen van Biliam, wat hij dan deed. Te laat komt hij dan en je dan werkelijk met, komt naar dem Chinese. En hij zegt te dem, zei hij die al verher. Hij kon niet vervluchten, want God dat niet laat. Hij moet zeggen wat God zegt. Dan wist hij eindelijk al, ik kan God. En dat dan nu weer wel, hij zal mijn goven, dat openbaring Gottes, spreekt hem mens een falsch vervluchten. Dan zegt hij voets van aanvang aan al, hij kan bloos zeggen wat de Heer zegt. En dan wist hij eindelijk dat hij God kennen deed. De Biliam komt dan, Lothar nog, dat hij entscheidt zich dan te gaan, dat gaan we de geschichte van mijn ezel, waar hij riede dat, God warnt hem verder ook. En hij zegt, doe niet gaan, doe niet met hem Balak met gaan. En dan jet hij op een dag, en dat hij toch ganz uitreidelijk God, we zeiden al door dat hij
met dem Mädchen. En dan steht er dem, ja, met dem Engel immer war, der Esel zit hem en de Biliam war nicht. Und wo die dann zu dem Punkt kommt, wo der Esel direkt redet hat, und eigentlich die ganze Geschichte ist, ich kann bestimmt die Sinn nachstellen, wo der Esel redet hat, und er sehr doll wird, und sich dann entschließt, dass er den mal dood macht. Was er überlasst hat, dass er wieder gehen will, ohne Esel, das weiß ich nicht. Aber das ist ganz fertig. Und da macht Gott am Auge auf, und dann sieht er den Engel. Und eigentlich die Geschichte wisst ihr dem bloß klar, und auch für uns. Ich da ein Mensch ermoenen. Und wenn der doch gehen will, ich will dem immer noch worden. Und ich will dem immer noch nur gehen. Und für mich ist das Teken, wo Gott sagt, wo Gott weiß, das ist ein Prophet, der kennt mich. Ein Mensch, der kennt mich. Ich habe dann mehrere neue Zeiten fein noch nicht in der Bibel, dass Gott einen Gottlosen so warnen hat. Einer, der am nicht kennt. Menschen, die am kennen, die warnen. Warnt hij. Hij proeft den aufzuholen. Einfach zu sagen, go nicht, das nicht. Wenn er doch jetzt, Gott jetzt mit. Und dann bei der nächsten Gelegenheit warnt er auch. Und Gott jetzt mit. Und das ist eine ständige Probe hier ab. Ich verstehe das vorher gar nicht. Also ich habe das einmal sagt er, sollst nicht können, und dann jetzt Biliam. Und dann kommt der Engel, hält dem Esel ab und das Ganze. Und was Biliam mit Gott redet hat, oder Gott ihm die Augen gemacht. Und dann sagt er, naja, wenn du nicht weißt, dass ich gehen soll, dann weiß ich nicht. Dann sagt Gott, ja, go. Aber du bloß nicht sagen, was ich dir nicht sage. Und dann will ich dir offenbaren, was du sagen sollst. Und was uns da die Botschaft kurz klar macht, ist, ich habe dir gesagt, du sollst nicht gehen. Und wie viel Mal kommt das bei uns als Christen, dass wir viele das nicht von Gott, aber ich war. Und Gott ständig einmal sagt, du nicht. Aber wenn du weißt, go. Bloß harsch auf mich beim nächsten Schritt. Und für Biliam ist das eine ganze Linie, für uns ist das eine ganze Linie. Und das ein von Biliam, wo wir sein, und ich möchte, dass du die da nimmst. Wir hören Gott gegenüber. Und jetzt, wo handeln ich? Wo da ich mit Warnungen, wo da ich mit Wort Gottes, wo da ich mit dort, was Gott an mich neingelassen hat, nur ich all ganz hier noch viel hier, das Richtung soll ich gehen, was da ich damit, wo reagiere ich, wo handle ich. Und Gott ist bloß, war Biliam sehr toll, war all dort, aber die wusste ihm dort, dass er warnen hat, dass er immer dabei ist, und dass er nicht, seine Kinder nicht allein lassen. So, du kannst damit rechnen, dass Gott die führen wird. Und wenn du angehorsam bist, aber du musst damit rechnen, dass wir ein worden sein, dass du zuletzt die Führung Gottes zu sehen schieben wirst, ob du die hast, und die in ihnen waschen können. Hier bei Biliam wird das ganz klar sein, was er dann zuletzt steht, und wir werden nachher noch sein, was das Neue Testament darüber sagt. Und Biliam fängt dann an, seine Sprüche zu machen, oder Abfallbitter gesagt. Hier sehen wir ein paar Bilder, ich weiß nicht, ob ihr Design kennen, aber wo er immer 7 Asse schlachten macht. Und 7 Altare macht. Und wo er das dann erklärt und sagt, Balak, hier stehen bleiben, hat wo gehen, und wo mit Gott reden, muss sein, was er mir sagt. Das ist mir fällt sich so, er hat Balak, den machten Mann, wahrscheinlich ist ein stolzer Chinese gewesen, dem hat er mit nennen und sagt, alle der Top. Und ich überlegt, das wären aber meine Gedanken. Auf den ist der Ort von Opfer und der Ort von Jester Frage oder Gott Frage sich sehr dem Balak angepasst hat. Dass die Kultur, die Balak lebt von Geistlichkeit, dass er sich da anpassen hat, dass das passen hat, dass er am verstanden hat und dass er nicht Fuß aufgestattet wird. Das Fuß geschoben. Und jetzt einmal dieser Ort. Und der Sekunde wurde das nicht mehr lesen oder nicht sein oder erwähnen. Die einmal das 7 Opfer, 7 Stiere, 7 Asse, und dann hat er Gott fragen. Und da will ich nu die Antworten lesen. Und ich möchte das die Bändchen lesen. Das erste Mal die Text von 4. Mose, Kapitel 23, 7 bis 10. Und je ein klein bisschen wachten, alle mit lesen, die wat ein Mikrofon hat. Dat wir opschlun können mitlesen. 4. Mose 23, 7 bis 10.
Und Israel war falsch. Wo soll ich davon verfliegen, wenn Gott dort nicht verfliegt? Wo soll ich dort die Wahrheit wünschen, wenn der Herr dort nicht Wahrheit wünscht? Hier kon ik aan zijn, vanaf deze steinspats zei ik dat zij een afgezonderd volk zijn, die zich niet mag ondervalt ja taal. Wer kon deze lied van Jakob, die zo als stof de eerd bedagen, oder dat vierde deel van Israël taal? Meine Säule mocht de gerechte ihren dood sterven, en mocht mijn eng zoals eng worden. Dankeschön. Ich möchte das nächste Bild brücken. Das sagt er vom Borschfleisch. Das sind Bilder, die man gemalt hat, wo Israel gelagert hat. Und das konnte es sein. Ja. Und für mich ist das ein Beispiel nu hier ein neues Ideal sein, an diesem Wald. Das kann ich sehr gut verstellen, dort auf der Boy hier und so, raufchecken. Ich habe das ein paar Mal erlebt. Man kann ein Teil Fan sein. Ja. Und wo er dann steht und das falsch verpflegen soll, ein Fluch ableihen, und mir fällt das ab, dass bei diesem ersten, wo er sagt, er sollte Jakob, dus Israel, verpflegen und danach waschen. Das wird aussprechen, dass das irgendwann waschen wird. Und mir fällt das so sehr ab, dass die das Anliegen haben. Und ich möchte das von hier an mit uns vergleichen. Wir haben einen Feind als Christen. Wir haben einen Feind Gottes. Und der Epheser heißt es vielmehr mal das Beispiel, wir kämpfen nicht in Menschen, sondern in Jester, in stolze Meister, der hier in der Luft herrscht. Und das ist die Bad von diesem Chinese, dass die Chinese seine Bad als kriegt dort, was Satan immer verhaftet. Nämlich uns ganz verpflegen und waschen, dass wir nicht existieren. Und Gott sagt, wir sollen. Das ist die Botschaft von Biliam. Ich kann das nicht. Wenn Gott mir andere zeigt. Und hier, wo wir nu zijn, van nu wieder ständig, Gott sehnt. Und Gott hat beschlossen, uns zu sehen. Und wir uns dort mal als Christen annehmen. Und Satan hat geplant, uns zu verpflichten. Und die Kampf, der ist ständig. Aber was hier so, Rüttage geworden, ich möchte das nicht annehmen, das ist ein Schutz über uns. Das ist ein großer Schutz über alle Christen. Und wir entscheiden, ob wir darin bleiben und dem sehen oder nicht. Gott entscheidet sich nicht, uns rüberzuholen und uns zu verpflichten oder zu strafen, sondern er hat uns versehen entschlossen. Und jeder, der an Jesus ist und an Jesus ist, das sehen. Das sagt er ständig. Im Neuen Testament kommt das immer weiter. Wer an Christus ist, und der ist oben von alles. Der ist oben Gottes, aber der ist auch oben Christi. Alles, was Christus hat, was er ist, was er kriegt, was er tut, das ist uns aufgeht. Und das ist viel sehen. Und das ist auch ein Schutzraum. Mir kommt das Bild sehr stolz, dass ich das verbreitet als eine Cupola über uns. Und Satan versucht da Sachen anzuführen, dass wir nicht mehr auf Gott schauen, sondern auf was anderes. Und das ist, was Biliam sehr persönlich hier erlebt. Am was angeboten, nämlich Reichtum, und er geht damit an. Weil er mal fette, weil er mal sehen, was Gott hat und was wir handschreien. Und die Balak, was bei diesem ersten sehr dollen sagt, was hast du mir getan? Anstatt dich zu verpflichten, hast du dich gesehen. Und er sagt immer, ich kann nicht anders. Als du das erste Mal Menschen in mich schätzt, dann sage ich dir, ich will bloß das sagen, was Gott sagt. Und dann steht in Vers 14 da wieder, und er nahm an, mit nur dem Feld von einem Speer, von einem Tschetschas, von einem Beobachter, von, wie wir hier in Mexiko reden, von Falcon, ja? Wo die alles beobachten und kontrollieren. Da nimmt er dem auf die Spitze nappa, und das ist der Gipfel von Pisgah, der Bauspitze von Pisgah, und da bietet dem Wader 7 Altäre, und ab was da Asse, auch Balles. Da waren 2 Tiere abfahrt, aber einmal 7. Ja, bloß das Essen. Und nu möchte ich ein bisschen Abfahrt sagen, das ist echt Abfahrt verstehen. Abfahrt wird immer verbunden mit Taubeten, die wir nu wat Taub verhaben. Und damit beschlossen sie, wie wir Taub schaffen, die Taub eten und sich Taub handgeben. Und nach dem Abfahrt wird er Gott fragen können. Und bei Abfahrt im Alten Testament ist immer das. Das ist bei den Israeliten auch so. Sie müssen die Sachen um den Tempel bringen und da eten, da opfern und mit den Priestern und Leviten Taub eten.
En een paar steden zegt God, en dat je vrij van ganzem hart. Maar dat taub. En dat zijn eigenlijk de spenden. Van Abfall, wat hij brachte, weer ook allemaal spenden voor de Levieten en priester. Dan weer je de honderden en de duizenden wat de Levieten dingen deden. En die hadden geen land, die hadden ook geen extra 5 voor zich. Dat weer alles de spenden van hem valt, die de Levieten in haar hulde deden. En dat weer allemaal verbonden met Abfall. Die komen wat opferen. En dan wordt een deel waar God je opvat met een rookopvat. En de andere deel wordt als eten verdeeld aan je Levieten en priester. En dat leid passiert hier ook. Dus ze opvat en ze deden dat vieren. Dat ze waren Israël vervlucht. En dan speelt zich mee dat Biliam zich allemaal verbindt met Balak, met dem Chinese. Met dat wat hij verhaft. Maar hij zegt, hij blijft daarbij. Hij wil maar doen wat God zegt. En dan komt de tweede stad, waar hij Israël zijn dat vervluchten zal. En dat is dan 4 Mose 23, 18 tot 24. Je mag dat lezen. Het is hetzelfde kapitel wieder. En hij vong met zijn spruch aan en zei, stu op, Balak en horch. Neem die dat aan, wat ik zei, Sipor zijn zijn. God is niet een mens, die du lehen dat, oder der zijn van een mens, dat hij zijn mening ändert. Zal hij wat zeggen en dat niet doen? Zal hij wat reden en zich niet door onthul? Horch, mij is ongeordend worden, dit volk te zegenen. Hij heeft dat gezegend en ik kan dat niet ändern. Dat blijft erbij. Geen eigenlijk wat aantreffen en geen verdorven wat aan Israël te zijn zijn. De Heer, God, staat aan bij en zij vrijen zich te ehren kennig. God, der aan uit Egypten geführt heeft, is macht, zo sterk als een Willerbal. Dat geeft keine Soberie an Jakob en keine Wasaierie an Israël. Nu wordt over Jakob en Israël gezegd. Wat voor wunder God deed. Kijk, dat volk wordt opstoen als een jonger leeuw en wordt zich overhermerken als een leeuw en zich niet handelt. Wat hij dat gestoelene opgevreten en dat bloed van de dode gedronken heeft. Dankzij. Dat is een uitspraking over het moralische leven van Israël. Over Herrschaft als één God, dus dat ze één God hebben. En ook Siege als Sharia, als militair. En neem dat mal voor die. Dan neem dat mal voor deze gemeente. Je wordt opstaan als een jonge leeuw. Als een jonge leeuw. Je staat je als een bal. Dat is wat God denkt. Hij zegt, verder was. Je hebt mij als uitrusting en ik wil je vieren. Dat is een openbaring van God. Bij een plan, dan wilde zeggen, bij een bijzenplan. Jeen, dat valt Israël. En God openbaart zich door. En dat valt mij zeer op dat hij hier wordt geproefd. Sobarie te drijven, opva en vervleetje. En dus allemaal en zei aan Israël is geen sobarie. En aan Israël is geen wasaari. Want God ons bescheidt. Dit is zijn plan. En dit is wat hij over ons houdt. En dan kan ons China wat doen. Want we bij God blijven. Dan zegt Balak te Biliam. Wist u dat al niet vervluchten, dan zal je de wens niet zien. Hij maakt al, hij verliest, dat je terug aan. Hij kan niet vliegen, dat kan hij niet, hij heeft dat geen macht. En dan zegt hij wel de wens niet zien. En dat is de tweede stap. Voor ons denkje, voor onze situationen. Vielleicht sogar gesagt an zijn plan. Wenn ons als gemeente nicht kann verpflichten, dann wollen sie nicht starten. Dann wollen sie nicht sehen. Mit gute Beziehungen, es ist gute Relationship, gute Liebe untereinander, gute Missionen bieten, gute Wort Gottes. Wollen sie nicht sehen. Dat het maar zo min of vormhaft en wieder jetzt. Dat zijn zo beelden die mij komen, wanneer ik om nie een Fall Gottes denk aan gemeente. En dan zegt het in vers 28 in Balak nam den Biliam met op de borstspits van Peor. Peor, verstoor ik, waar we nog heen zijn, als die borst, waar ze een God, waar hij Balak als Chinese weer, dat valt, waar ze een God opverdienen en aanbidden. En daar zegt hij, kannst du raufchecken,
auf den ganzen Stab von der Wildnis. Aber du kannst dann nicht ganz Israel sein. Vielleicht, wenn du nicht alles sitzt von Israel, dann kannst du vielleicht doch mit Fletcher anfangen. Und dort kommt dann, Biliam sagt, Biliam checkt, dass het goed weer aan de ogen van Israël, aan de ogen van Herren Israël te zijn. Dan denk je dit mal al niet was. Hij maakt de opvaar door en verlangt dat het alles geslacht wordt en voorbereid wordt. En dan heeft hij dit mal niet was was hij uit. En hij reist zich plus met mij zegt naar de woeste, naar de wildnis. En zegt, God recht. Dat falsch. Dat Biliam houdt zijn ogen op en zegt Israël, je loopt naar stam, je zippen alle uit. En dan komt de geest Gottes over Biliam. Hij zei dat ze van God, je hebt daar ganz aan en komt over den Biliam, valt hem en dan komt volgende wat hij dan zegt. Dat is 4 Mose 24, vers 3 tot 9. 4 Mose 24, dat nächste Kapitel, dus van 23 dan wieder 24 nu. Met de vers 3 tot 9. Wer mag hij lezen? En hij vangt met zijn spruch aan en zegt, dit zegt Biliam bij oorzien zijn, dit zegt de man, dem de uwen opgemerkt zijn. Dit zegt hij, de God zijn red hiet, wat dem zijn openbaring zet, de wat de alle macht heeft. Wem de uwen opgemerkt worden, wanneer hij zich handknijpt. Woofheen zijn die zelten, Jacob, en die woningen Israël. En alle jenden breiden die zich uit, zoals frische Gottes omwoeten, zoals sterke bomen, wat de Herr geplant heeft, zoals de Zeiderboom om Woeterstroom. Wie ihren Arme rond dat Woeter Eva, en ihre Planten haben Woeter genug. Kan niet wat sterker worden als Agag, en kan niet wat machtig worden. God, die aan uit Egypten geführt heeft, is veraan zoals de Hirne van een willen bal. Ze wollen de Völker ihre Verfolger abtreten en ihre Knirkes verbreken en met ihre Pfeilen versprengen. Israel ist gefährlich als ein starker Leib. Wer wagt sich, dem abzujauen, wann der schlaft? Gesehend ist, wer die sehend Israel, und wer die fliegt, dem wird die Fluch selbst treffen. Dankeschön. Wat einmal hoort hij. Maar nu denk nogmaals dran. Je hebt niet God bevragen. Ik heb God, zegt hij, de Geest komt over aan en geeft hem deze weer. En neem dat mal voor die leven. Voor de gemeente Gottes. En de ganze Welt. We zien die gemeente, Christi zien die gemeente van God uit zijn zegen en schutz en kracht. En ten laatste is de nacht, die landen alle aannemen. Dat wordt nog alle wieder gaan. En ten laatste, ik zei dat meestal van Balak moet nu zijn. Hij wil vleetje en ik heb dat op mij. En ik mocht hier een paar gedanken aan je. Ik heb met eentje mensen die zo met vleetje, met Satan en zo te doen gehad hebben en zich bekeerd hebben. En die reden van is dat allemaal een angst geweest, een vloeg uitspreken. Wenn ze weten wanneer hij aankomt, dan komt hij terug. Hij had ze nog niemals gehoord. Hij driemaal die was zeer frisch bekeerd. En die zei, ik had een compañero, dat was een vrouw, wo we top deden, waren van Uruguay. En wo we allemaal ze dort schaffen deden. We vleetje mensen, en wanneer hij terug komt, dan hebben we het getroffen. Maar we ruilden ons zeer, dat het terugkomen wordt. En dan zei ik, hoe functioneert dat? En dan zei ik, dat is echt, ik zie nu bekeerd. En ik heb bloos Christus. Ik brug bloos een zin doen. Dat traant mij een beetje van Christus, dan had hij mij. Bij mij is bloos Christus. En die dag hoe ik mij wat met optreden, zie ik getroffen. En dan zei hij, en wat die bijspel vertellen, het kost lang terug, zei hij. Die vroeg met hij allemaal te beschaffen deed. En hoe we deden Paraguay en Uruguay, de onze eend, allemaal steden vervleetje, families vervleetje. Die zet je mij nu. En dat raakt ook met de ganse Freimaurer, met de Illuminatis, zei hij. En ik heb nu al meermaal mijn adres gewisseld. Ik zie nu in Paraguay getrokken. En dat hij het 6 weken, dan weet hij waar ganz genau waar ik woon.
En nu deed het niks meer. Dus mijn e-mailadres weet, dus mijn telefoon, is mijn adres. En ze weet, vind je mij alle ween. Maar mijn schutz is Jezus. En dan zegt hij, kwast lang treden. Roep hij mij aan, zegt, ik wil die bezitten. En dan zegt wat wil je doen? En zegt hij, kom. En dan zegt hij, wanneer is de dinsdag komen, wil die bezitten hoe die best, en wil die channel, zegt ik weet je wat hij wil. Hij wil mij doodmaken. En dan zegt hij, 4 dagen verder, roept hij mij aan, hij kan niet, ik heb een groot accident gehad. En dan zegt hij mij, ik wist wat er passiert. Hij vloog een strijd gewonnen. En dan zegt hij, hoe functioneert dat? Dan zegt hij, dat is zo, zo heb je dat je leeft. En dan zegt hij, 3 weken later, werd hij verhoord, roept hij mij weer aan, ik wil die dem en dem dinsdag, waar ik naar die komen. Ja, kom. En dan zegt hij, ik zei nu allemaal komen, want ze had dat je leert, dat is plus Christus die mij beschützt, en dat je naar die komen. Ja. En dan zegt hij 2 dagen verder, roept hij mij aan, zei mijn zin is meest uitgeslagen bij een accident. En zei hij, je wist wat er passiert. Het is in 3 jaar. En hier redt hij ervan, im laatste vers, zegt hij dukt zich, Israël. En hij laat zich dool aus zijn leven en aus een leven. Wer wil am stieren? Die zijn gezegend. En die vervleed zijn vervleed. Ik versta hier dat Balak, dat vordert, die was vleetje, en ik heb dat op die. Wenn es nog her waar we zijn, dat nog zegt, Israël wordt je in het opvreten. Dat wordt je in het verstieren. Dat wordt komen en dat wordt alle doorgaan. Dan weer Balak, zei al zegt, dan de eerste vers, hier in Biliam, en hij sloeg zich de hand op, en Balak zei te Biliam, mijn vrienden vervleetje, heb ik dat hij die geroopt. En kijk, du hast deze goeie gezegend. En dat niet maar eenmaal, sondern nu al 3 maal. En nu kleven uit voor mij. Naar die stad, naar die dorp, of naar die huis, wat allemaal dat met mij. Ik heb gezegd, ik wil die belonen. En kijk, de Heer heeft die den loon waschen. Hier zegt de God heeft die den loon waschen. En dat heeft die den waschen houden. En Biliam zei te Balak, heb ik die niet al bij de eerste maal gezegd, als die mensen naar mij schatten dat, wanneer Balak mir zijn ganze huis voll selber an Gold schaden wird, so weit nicht imstande sein, er sagt nicht, so weit nicht will, sondern er sagt, so weit nicht kennen, weit nicht kennen den Befehl von Gott übertreten. Und mit meinem einen Wort, was tun, geht es oder beißt. Wat de Herr reden wordt, dat wil ik reden. Hij moet, waar hij vervangen is, dat we God niet toelaat, dat hij wieder tijd. En dat zegt hij hem ganz klar. Hij wordt de God bezeugt, hij wordt ook gezegd dat met God niet te spelen heeft. Biliam hat dem Balak dat wiesen. De eerste tijd, den we lezen willen, is zelfs kapitel 4 Mose 24, vers 14 en 19. Je mag dat lezen. Van 14 tot 19. ...24, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nu ga ik terug naar huis, naar mijn volk, maar kom, ik wil die dat zijn, wat het volk die in de toekomst aandoen wordt. En hij vangt met zijn spruch aan en zegt, dit zegt Biliam, beoor zijn zin. Dit zegt de man, dem de Eeuwen opgemerkt zijn. Dit zegt die God reden hield, die dem Hexen Kern geleerd heeft, die de openbaring zit van dem, die alle Macht heeft en dem de Eeuwen opgemerkt worden, wanneer hij zich handknijpt. Ik zei hem, aber nicht nu, ik kijk nu aan, aber nicht van dichtbij. Du wordt een stier uit Jacob abgaan, een kennik stich nu in Israël. Hij wordt de Moabiter kap verspringen, nog de kop knippen nu kom. Wordt hij aannemen en zijn vriend zeer wat am ongedoen zijn, aber Israël wordt zich hebben. Wat 19. De kennik die van Jacob stoomt, wordt over al zijn zien en wie zich in de voorsteder geraad heeft, wordt du niet sicher zijn voor hem. Ja, dankzij. Je wordt wel, het is opvallend dat Biliam hier bloos maar luistert. Ja, hij is juist in de huis, zij wil die voetchamps. En dan wil hij dit nog zeggen. En dat heeft hij erkend, dit is het. Dit is het.
En dat is zeer opvallend, wie hij dan zegt, we mij alle maar aannemen. En wie wat een kop dolkleine en dat wat hij alle aannemen. Dat is een grote zegen en blijft op macht, op heerschaft. En wie zijn er blus? Dat God hem zegen, niet treedt na, oder hij laat dat niet toe, dat zijn iemand zijn falsch vervlucht wordt. En Biliam dat nog nach mehrere Sachen, die wir nu nicht alle durchkommen. Aber das ist zum Beispiel das nächste, was er sagt in Vers 20. Und er sagt Amalek ist ein anderes falsch. Und fängt mit seinem Spruch an und sagt, die erste von den Nationen, wo wir Amalek, aber sein ein Wort, der Untergang sind. Und dann nachher hat er über Keniter. Und das falsch von Kain. Kain ist die Nachkommenschaft von Kain. Dann die Keniter, und dann Assur, und so hat es mit den Sprüchen wieder, das ganze Kapitel 24. Was 7 steht, sind das endlich, wir haben 4 gelesen, und dann kommen noch 3, wo er das ausspricht, was die alle annehmen, und dass Israel das wird alle verstieren. Und in Vers 24 sagt er dann, und Biliam muck sich ab, das ist nicht eins, ich mal luistert, hat er noch alles gesagt, die 3 Sachen, und jent was, und jent ein Haus, und seinem Ort naar zijn stad treed. En Balak eentje ook zijn was. Wat we dan vinden in kapitel 24, mocht ik nu met jullie plus hastig lezen, dat je eenmaal erkennen wat hier nu passiert. Kapitel 24 van 4 Mose, dan zegt dat in Israël blijft en Shittim, en dat falsch vangt aan aanzag te drijven, met de dasteren van Moab. Moab, dat zijn de novalja van Lot, maar de Moabita, dat de Chinese Balak, die wil Israël vervluchten. En wat man hier in de Bibel uitleidingen vindt, is dat Biliam een huisje gaan is, maar nachher, wat terug gekomen is naar diesem Chinese, en heeft hem gezegd, dat Israël niet vervluchten, sondern dat den met die Dasteren verlokken. En met die opvaar, met die Götzen. En dat we dat dan al verbonden, dus we eerst lazen van Boyspats Peor. Dat we de hoogburg van ganz Götzen aanbidden en ganz opferen. En dat die waren nu dichtbij bij Peor. En wanneer je in de Bibel kijkt, het is allemaal Israël zijn vol bij Peor. Israël er zin bij Baal Peor. Bij dem Götzen Peor. En dat zegt het in kapitel 24. Israël blijft aan Shittim. En dat falsch vangt aan aanzag te drijven met de dasteren van Moab. En dit wordt uitgelegd dat Biliam dem Chinese Balak gerood heeft, dat moet den was. En dus man van de ganze geschichte leeft, als Biliam immer bij dit falsche bleef. Wens we vinden nog her als Israël in Moab schreeuwen dat en Moab uitlachen dat, dan staat er nog extra geschreven en ze deed de Biliam ook doodmaken. De Biliam weer ook einer van de gevallenen. En dan zegt er weer in vers 2, kapitel 24, en deze luiden dat falsch te opfer en Götzen aan. En dat falsch oud en schmeidt zich dool voor de Götter. Is dat waar dat te zijn, de opfer en dat ganze Götzen aanbidden, als de eite door, de vierde door. En het is een typsluiten van met aan. En ik mocht dat verbinden met wat Jezus aan zijn laten heeft, met avondmaal. Dat is allemaal zijn ziel geweest, dat avondmaal een teken is van wie verbinden ons met die dood. Wie zeggen ja te die dood, wie leven eraan, dat is onze rading, dat is hoe dit met de ziek van dood aangevangen heeft en wie zijn ook gestorven. We maken compleet met die leven, met die komst Jezus. En dan zegt het in Israël heen zich aan den Baal Peor. Dat is hetzelfde woord wat voor eigen lied, wat je zegt, dat is de man wat zijn ouderen verloten en zich aan een vrouw binden. Ja, hier wordt het gezegd, ze bungen zich, hier zegt het, de Hochdeutsche zegt, ze bungen zich, ze hangen zich aan Baal Peor. Baal Peor is dan de ganze Götzendienst. En dan staat er hinteraan, en dan vlamt de woord van God op over Israël. Dat heet zich zo, dat is wel Balak. Dat God geen dat falsch weer. En dat richt hij niet aan. Maar met verzekeringen richt hij dat aan. En dat is dat, wo ik mocht aankomen, dat ons erwähnen, en allemaal zeggen, wo gaan we met verzekeringen om? Dus hij heeft dat thema gezegd, omgang met verzekeringen. De verzekeringen zijn er. Die hast du, die habe ich, die habe ich aus Gemeinde, die habe ich aus Volk Gottes in dieser Zeit, das sind alle Verzekeringen. Aber die Verzekeringen sind immer verbunden
met onze jankers. Jakobus sagt dat. Wo kommt die Versicherung her? Na, uit unserem Hort. Gott kann keinem versichern. Und wenn Satan die was verhält, die das nicht interessiert, also keine Versicherung, was sagt. Kein me importa, das will ich nicht. Das schmeckt mich nicht, das interessiert mich nicht. Ich habe das nicht. Aber was die interessiert, was für die Versicherung. Und das ist ein Verlangen von denen Hort. Und das ist, was hier passiert ist, dat je recht dat aan, dat zij andere Götzen aanbidden. Het is een ganze Prägung, maar we willen die Geschichte mal detailliert durchgehen von uit Ägypten rüber. Ständig mit Gott damit kämpfen, dass die Israeliten nicht Götzen anbidden. Wenn es dort wäre sie gewandt, hadden nicht die Erneuerung, was wir haben, den Heiligen Geist, und nie das Leben, was da geboren. Und die wäre immer in der Richtung Gott verloren. Deswegen grünzte die immer in Mose und manchmal auch direkt in Gott. Und wir kriegen nicht noch zu eten und das Leben ist uns Eva und du hast uns zurückgeführt. Kommt immer dort. Dann ruft Gott an und dann hast du aber Angst und dann das war ein Einzige. Und das ist, was wir Menschen in unserem Fleisch oder ohne Gott leben. Und deswegen ist Satan das ganz schlecht. Und du bist distanziert von Jesus lebst, die zu verführen und dort, was die jankert, was die interessiert. Und da möchte ich dort wie sehr wacker sein und uns immer alle wenn wir eine Versuchung ist, wo ich volle Würde, da wird mich interessiert. Hier wird ich voll, ich will mir lieber waschtreien, dann nimm das Fuß aus der Offenbarung von den Hort. Und sei, Opa, das wäre mein Interesse. Und Satan hat mir bloß die karnale Hand geholt. Und nu mache ich mir das was tun. Das interessiert mich immer weiter. Vielleicht ist es bei dir auch. Fremde Frühes, ganze Sexualität, Pornografie. Dat is wens die dat interessiert, dat is wen jij dan aan. Dat geld, wat hier bij Biliam is. Dat zich vervieren wen hem geld. Dus de uitleidingen zijn, hij is teruggegaan naar Balak, wenn ze wisten wat hem redelijk belonen. En dat is door je blijven. En vielleicht heeft dan een riesen beloning geschreven, dat is een rood. Israël op deze oort, moet jij in God te schreeuwen. En wanneer we dan wieder lesen, so, dat is allemaal dat systeem van Satan ook, die wil dat du, wat test, wo hij Satan anklagen kann, sagt, Marvin hat das gedaan und du sagst, wer denn das, kriegt Strafe. Das ist immer die Anklage. Wir wollen Satan die anders anklagen. Und die keine Sünde hast, keine Fehler. Und das ist immer das, was. Ich begann Fehler, nimmt Satan mit dem Vergat und sagt, kannst du ihm nicht mehr sehen. Und was nu passiert ist, was Gott hat, sagt, an Jesus ist alles betont. Der bietet ab Jesus. Und wenn der Buße hat bei Jesus, das bleibt alles rein, das ist nichts, was ich dem Strafe war. Ich will dem sehen. Und da verlässt Satan immer weiter. Ja? Und wir Sünde, was wir aufgeheft haben, das ist ein Wasch. Kannst du nicht mehr holen, der kann Satan nicht mehr holen, der holt Gott nicht mehr ja, sagst du, das ist der Wied-Wasch. Ja? Und wie der bekannt hat, wenn Buße ist. Und das System hält mir sehr viel, die Situation oder der Ort von Satan zu erkennen, wo er schaffen hat. Und Gott offenbart hat und sagt, ich habe sehen im Plan. Ich habe ihn mit alles bedeutet, was da fehlt. Und das fängt wie Paulus einmal war, er sagt, Gott hat die Menschen uitgerast mit alles, was da fehlt. Und wenn wir davon auftreten, das sind unsere Troubles. Wenn wir sehen, was er alles hineingegeben hat und dort verheben und sagen, leef dort, verkündig dort, leef dort uit, zet ihn Gove an, zet ihn Leben an. Und dann kommt er sehen und sehen und sehen. Ja, bloß einmal mehr. Und das ist alles von Gott, nicht von uns. Aber das Gott sein anlegen, das Bild, dachte ich so, wie Fernsehen, das Gott sein anlegen, für uns, über uns und alles da sehen. Mädel an der Distanz von dieser Welt. Die Plage oder die Strafe in dem Jahr, was Gott hat, sterben da tausende Menschen. Wenn sie antworten das auf diese Hurrarie. Und abschließend möchte ich eine Sache sagen, die mich sehr, sehr viel bewegt hat und mich angeregt hat, als der entschlossen hat. Als die Israeliten ein Hurrarie fallen, dann sagt Gott zu Mose, Gott zu sehen, du wird alles uitlassen. Und er ruft dann Gott an und sagt zu Aaron, hol 4 von dem Tempel, dat der Stift zit, dat weet je dan nog niet de Tempel. En dat Ganze, dat die Champs zwischen de Deutschen en alles, dat der Leben ist. Und dann rannt, sagt die Geschichte, rannt ein Sohn von einem Priester. Und nimmt ein Schwert, wenn es einer von den Söhnen von einem Priester, ein anderer, der hat den Priester dacht genommen von einem Moabiter. Und jetzt beim Zelt vorbei für alle Menschen und sein Zelt nennen.
en slopen dat op. En dus jong, die neemt een schweren rand tegen aan en maakt het door bijna dood. En zegt, dit is plus furchtbaar wat hier passiert. En wat God dan deed, God zegt te Mose, dat is hem zin, wat dat den mout had. Met energisch zei, nu hier dat op en nu maar weer op hier. En zegt hij, wat zijn over alle generaties. En dat wordt allemaal aan de Leviten en een priesterdienst bij de stiftshütte dienen. En ik mocht dat wie dat bijspel nemen, als entsloten geen zin gaan. En aan zijn eigen leven en ook aan het leven van de gemeente. Dat we ons harmonie. Dat we niet zeggen, nou, het is dem zijn zaak. Dat weet je niet wat je denkt, waar je dem harmonie, want je in de zin deed. Want die je zin hast, en die het met lief hast. Dan is deze haltung eine wat God zijn wordt. Nämlich gaan en zeggen, ab hier. We ons dat niet meer aan dood maken. Dat is plus dat bijspel, dat de handrand en de staat in bed dood. En er wordt nog gezegd, wer de nomen zijn van dem jongen, ook van dem meisje. En God zegt, dem en dem zijn ook komen. Wens deze een slotte gehandeld heeft, waar het zijn over alle generaties. En het leuk, manche een zeeën verleven, dat schreef we niet, wens wie ze slaapt met alles omgaan. En onze gezelschap vandaag die wist ook veel van de valje van de steunen. Want ze de ruimte gewend. Spelungen aan gemeente, spelungen aan die in het leven, geistlich en geloven en fleischlich het leven. En alles tekens van gleichzeitig zijn met zin. En moet God ons vielfalt maken, nämlich met lief. Ja, niet met hass. Niet met wasjogen mensen, sondern de zin. Optatje, en boete zetje, en dan sloot te verwassen. En God wordt ons zijn. En wie worden dat worden wat de hier ook zegt, als een jonge leven. Als een bal met hena, die daar voort. En ze worden zieken. En ze als zeeën, en we gaan zien men de Christi gezegd. We Satan verzegt alle wegen aan te komen, en wie mensen gaan eruit uit hem zeeën. En dan is het niet kracht, dan is het niet moed, dan is het niet werkelijk ablegen, niet wastum, sondern maar men houden. Ja. En mag God die veel kracht geven, mag God ons als gemeente kracht geven, en besonders ook iedereen die een verantwoording heeft aan dienst van het gemeenteprogramma, dat we daar entsloten nog zitten en zeggen, we willen God versten. En hij wordt ons redelijk zijn. En wel het geen zijn over zijn, sondern die opdatje te zien en de mensen wennen. En niet mensen wasjogen. En dat wat die doen, sondern lief. En ontreiden dat mensen hier zien. En we hebben je nog te zien. We gebruiken geen wasjogen. Maar wer aan zijn leven blijft, de zin druit mat, en die niet loslaten wil, die mat ook met dit gebruikt. Zo wordt het je recht nog ook zijn het lewijt. Zo verstoot ik dat allemaal. Onze je recht te halen dat wordt allemaal zo zijn. Bestraft wordt de zin. En wer zich aan de zin hangt, je het met de gestraft hebt. En wanneer we zin loslaten, waar we je raad, en de zin wordt bestraft, en de is al bestraft aan Jezus Christus. We gaan ons ook opmaken, vrede geven aan een heel het leven, een rein het leven, een moed het leven. En dan gaan we veel aan maken, moedig afstaan en zeggen, schluss met het. Alle bidden. Je voor dat danken, dat u ons het bijspel hebt, dat is je geschichte. En zo hebt u vele je geschichten en die woord, hoe we leren dat. En dank daarvoor. En help ons nu te herkennen wat u ons zegt, wat u gepland hast. En wanneer we die woord lezen, wanneer we die woord predigen, wanneer we het opkomen, dat we allemaal dat doen het wat is die zijn en ons leven en aan de gemeente. Dan help ons de verzoekingen herkennen, die lijst aan ons komen, die ons interesseren te doen. Dat we dan aan ons hart schaffen en die ruim geven, dat u even ons komen kan, en ons vallen, ons rennen. En wie met grote kracht, wederstand leisten heen, alle verzoekingen Satans en alle interessen van ons vlees. En zijnde ons als gemeente, zijn alle christen, alle gemeentes, hoe die woord verkondigd wordt. Damit we eervorstig voor die leven en handelen. En verkondigen dat evangelium, damit nog meer geraad wordt. En Jezus Christus bid wieder. En Jezus loof je die voor de vergeving. En Jezus loof je die dat u ons heiligt. En dat u ons zo liefst om ons te rennen en te zijn. Amen.